Welkom, dames en heren. Dames en heren, dit is week 25, 28. Ik moet best wel zeggen, welkom. Dit is de KREEFT VISSEN SCHORPIOEN lezing. Nou, ik zie family situatie, misschien geboren een nieuw baby in deze week. Sommigen van jullie, dat is in een relatie met een ram. Je komt achter dat een ram had some soort of a geheim relatie met iemand en daar is een baby daar bestaan. Dit was een geheim baby. Sommigen van jullie komen achter dat, jullie KREEFT komen achter dat je man, dat is een ram of een Leo, had some sort of a geheim baby. It comes out. Geheim is hier waar there was some sort of a geheim liefde relatie. Voor sommigen van jullie KREEFT is jullie KREEFT. Voor sommigen van jullie, it is je partner. A cycle is over for a player. Dit is iemand dat gaat springen in coworker bedden. Gewoon, maakt niet uit wie. Dit is iemand dat doet service voor mensen thuis en eindigt op in zijn bed. Dus die doet service, die houdt contact met de mensen en dan gaat ze even een weekend of whatever bij de mensen. Dus die beëindigt. Dus iemand is zoiets als overal waar deze persoon ging. Daar is een string van deze persoon is gewoon echt gevallen in mensen bed of tussen mensen en hun partner. Dus het is echt een player, oké? Dus deze man kan jou ontmoeten en dan via en dan all of a sudden krijg je some sort of a belletje van deze man. En je denkt, ja, hoe kom je aan mijn nummer? Deze man is iemand dat in vertrekt mensen en een relatie. Dus deze persoon heeft geen respect voor andere mensen en hun relatie, oké? Deze persoon, wie wil altijd de derde persoon in je bed. Maar een eind komt van deze persoon. Omdat deze persoon is nou gezien voor wie hij of zij is. De mask is nou begin af te vallen. At our moment, de rechter gaat echt keihard tegen deze persoon op. En echt het touw moment voor deze persoon. Ik zie verdriet voor een KREEFT man en een KREEFT jonge dame. A KREEFT man that creëert some sort of a problem. Ik zie het eind voor deze KREEFT man. Dus het is echt, je ziet de energie van de vijand. Het is een man. Voor sommigen van jullie. Een tweelingman of een weeskalman wordt je grootste vijand. Dus wees voorzichtig. Oké, wees voorzichtig, omdat een tweelingman of een weeskal echt, wees voorzichtig. Mensen is nou van op de hoogte over heel veel geld. En het heeft iets mee te maken met een weeskal. En iets met heel veel geld. Dus dames en heren, wees voorzichtig. Voorzichtig met een weeskal. Okay, there is some sort of a problematic situatie surrounding a weeskal en heel veel geld. A huge beoordeling is here. Sommigen van jullie komen achter dat Avatarman en hun family double in negative energy. Sommigen van jullie gaat echt Avatarman en zijn family is onder some sort of a inzicht. Maar het is zoiets als deze Avatarman en zijn family gaat naar iemand dat leest dingen, oké? Dus deze Waterman en zijn familie houden van andere mensen toekomst te zien, oké? En dit is wat ik zeg tegen mensen, Helderziend mensen. Je gaaf is om te verbruiken, om diegene dat wilde weten, maar niet om iemand dat betaal je om te bekijken iemand ander.
Dat is niet wat je gave was gegeven voor. En je gaat even achterkomen als je gebruik je gave om dat te doen. Je gaat echt achterkomen dat daar komen heel veel problemen op je pad. Oké. En dus, ik weet het niet, maar sommige van jullie is connected met iemand, maar je bent niet van op de hoogte. Maar deze persoon is een soort of een slang. Oké, deze persoon is iemand die, is een vis zonder water. Deze persoon gaat in en uit van mensen. Het is echt een player. En deze player ging altijd onder mensen te zoeken, te willen weten over andere mensen, oké? Dus deze persoon kan bij iemand thuis kan service zoeken. En dan gaat even bij een Helderziend te even laten de persoon even kijken naar die persoon om te zien wat de mensen hebben, oké? Dus deze persoon is een rare mensen. Oké, is een heel rare persoon. Maar deze persoon is een player. Deze persoon gaf verhaaltje dat is niet gebaseerd op de waarheid. Oké, en deze persoon gelooft in slechte dingen om te doen. En zoiets als deze mensen gebruiken mensen energy. Deze mensen hebben een gaaf, maar verbruik ik in de omgekeer. In een slechte manier, oké? Dus deze persoon is zoiets als, die zoekt de zwakheid. Die zoekt echt de zwarte plekje bij mensen en maakt misbruik van dat. Dus wees voorzichtig in deze week. Dus mensen nou recognize dat een crave verbruikt iemand information, iemand house information, iemand gegevens, iemand zakelijke gegevens en mastermind hoe ze heel veel geld verdient, oké? Dat is een rare ding, is zoiets als een andere persoon gaat op zoek en bekijken om de persoon ideeën en verbruikt de persoon ideeën om geld te verdienen voor zichzelf. Oké, dus ik zie dat komt best wel op. Dus jullie moeten weten voorzichtig wie deze persoon is, omdat voor sommigen van jullie deze persoon is een kennis. Houd deze persoon af. Oké, is iemand dat luistert naar je ideeën en dan verbruikt de ideeën voor zichzelf. Oké, je weet, die zijn dat soort van type mensen dat luisteren naar andere mensen ideeën en dan opeens deze persoon komt op met hetzelfde idee en doet hetzelfde dingen. Er is some sort of liefde situatie op de workvloer. Weet voorzichtig. Er is een man. Sommigen van jullie misschien, je begint een baan. Maar deze man slaapt met iedereen dat hij kan met op de workvloer. En als je geeft deze man geen interesse of je laat geen interesse vertonen, deze man maakt je zwart achter je rug, oké? Dus het is iemand dat is dat op zoek naar attentie. Maar dit is een collega. Oké, sommige van jullie gaan achterkomen dat je partner, dat is een ram, had some soort of heel lange verkering met een collega. Oké, maar dus komt het een eind. Omdat je zoiets als, u bent de partner, je hebt nou achtergekomen dat je ram partner hebben een affair met zijn collega. En dat gaat voor een heel lange tijd. En nou, je bent daar achter gekomen. Dus vismensen, als je bent op zoek naar een nieuwe baan of een nieuwe huis,
Onverwacht iets val op je bord. Oké, maar het is positief. Het is opeens iemand belt je en zegt, hey luister vis, ik ben en je zegt ja, nou. En het is dus gewoon iets dat valt gewoon op je bord. Een man maakt zich nou zorgen. Een man maakt zich echt zorgen. Want een man nou, is er nou achtergekomen dat alles game, dat ze, alle spelletje dat ze hebben zijn hele leven gedaan, is afgelopen. Het is afgelopen. Oké, dus er is iemand dat jullie zijn connected met deze man. Ken een klussenman of zo. Deze man gaat naar mensen huis gaan klussen en eindigt op in zijn bed. Dat soort of a type, weet je. Deze man ontmoette iemand en dan achter je rug de persoon even gaan opzoekt, weet je. Dus het is een gevaarlijke man. Maar ja, zijn tijd is nou hier, vanwege dat mensen nou recognize dat deze man is iemand dat run some sort of oplichte partij aan mensen. Of ja, is zoiets als een klosseman. Maar deze klosseman is een klosseman. Hij doet niet alleen klussen. Oké, hij deed meer. Oké, dus is zoiets als een klosseman, maar hij deed meer dan hij moet wel doen. Dus is zoiets als de recht of some sort of a recht ontrek situatie dat deze man heeft gedaan tegen iemand. Het nou komt uit en mensen is nou van op de hoogte wat deze man zit voor een hele lange tijd te doen. Ik hoop dat het helpt. Namaste.